Heb ik nog een laatste boodschap? Voorzitter NPS heeft het op een treffende wijze gezegd. De VHP, een boom met diepe en stevige wortels. Maar een boom waar soms enkele takken zijn afgehakt. In de loop van de 60 jaren hebben we inderdaad zoveel beleefd. En als je een grote partij bent, dan wil iedereen toch wel delen in de positie die de partij bekleedt. En dat is geweest en dat gebeurt er nu nog. Ik wens een beroep te doen op allen om een streep te trekken. Een streep vandaag in het heden. Je zaart zal me VHP ke prati kitne log uthe, kitne log aakraman kiye, kitne log naraz ho gaye hain, kitne log dusra party ko sthapit kiye hain, kitne log nana tarika se is party ke upar kulhada chalaye hain. Aur wo samasya aaj bhi hai. De situatie is, er is nu eenmaal ook een wet van de natuur. Dat wanneer je een boom bent, je bent hoog, je bent sterk, dat er dan diverse winden zullen waaien. Wel eens kan inderdaad een tak afbreken. Ook nu is het dat er wat vrienden zijn die een andere opvatting hebben, misschien andere doelen hebben. Mijn wens is dat wij een streep trekken vandaag het heden en vergeten dat wat in het verleden gebeurd is. Het moment waarop je over het verleden gaat praten, komt het vraagstuk van ik heb gelijk en jij bent verkeerd. Ik wens niet in een discussie te treden. Ben ik verkeerd of heb ik gelijk? Ik wens niet aan een ander te zeggen, jij bent verkeerd of jij hebt gelijk. Gaarne zou ik vandaag een streep willen trekken dat wij vergeten het verleden. En aan ieder, nu in de partij, boos, heel erg boos, woedend, teleurgesteld. Of anderen die de partij reeds verlaten hebben, dat ze zich realiseren dat er een partij is waarin ze ooit hebben bijgedragen. Dat ze zich realiseren dat er een partij is, de VHP, waaraan zij ook een keertje hebben meegewerkt op hun manier, op hun plaats, op hun eigen wijze. En dat ik oproep, laten wij die streep trekken en vanaf hier gezamenlijk onze krachten bundelen om samen op te trekken naar 2010. Om samen met onze partners van dit land een mooi land te maken voor onszelf, voor onze kinderen en voor onze kindskinderen. Dames en heren, dank u vriendelijk voor uw aandacht. Dank u wel.